Kayens. Wie is dat? Ik en mevrouw. Kom bij. Dat was een duidelijke manier zo daar bij mijn property. Goedemiddag mevrouw, kan het? Goedemiddag meneer, het gaat goed aan die klaar meneer. Ah ja, goed mevrouw. Ik zie mevrouw zit met een lekker pot die zo. Ja, ze pot Kayens. Of oude dagen beren, nou zoek ik een leid. Maar waarom is dan voor meneer geld? Ik is mevrouw, ik wil net even of ik bij je rechte adres is. Ik is eindelijk op zoek naar Maria Kat. Je loopt die katten rond, ik zie Maria Katti. Maar ik is eindelijk van die Sasa mevrouw en Maria Kat zijn naam is heel Lijs en ons hele hempers uit. Hoe die meneer zeg, ik is Maria Kat. Ik is Maria Kat. Nee mevrouw, maar mevrouw maar ik heb gezegd, mevrouw is hij. Meneer, ze doet met mijn man, was hij geheel verlies. Als ik breng je op meneer. Ja, zal ik nou mijn eigen naam verkeerd. Breng meneer, als ik. Nee, als ik. Haai, dank u meneer. Kom met Sasa. Ja, maar ja, meneer, ik is zo belangrijk zo excited. Mevrouw, maar net even mijn teken niet. Ik ben net van de wijs. Ik weet die Maria Kat die hembra van die persoon mevrouw net die teken voor mij alsjeblieft. Ai, meneer, kan ik aan teken. Meneer, moet ik teken? Ja mevrouw. Meneer, maar ik is aan erg die school. Hij nee mevrouw, dat kan ik niet zien. Meneer, ik is aan, wat kan ik net iets doen op die papier? Net als... Ja, meneer. Mevrouw kan geen keer Waar- optrekken. Waarom heb je teken, meneer? Zomaar net die zomaar. Ja, wie we mij aan en nou zomaar van ik zei. Baie dank u, meneer. Baie dankie mevrouw, geniet mevrouw Semper. Lekker dag verder mevrouw. Baie dank u, meneer. Ai! Kom met Sasa! Sasa my nou! Sasa my nou! Sasa my nou! Kom met Sasa! Sneeuw, pat, ze kan nog op. Op je bakking. Hier, kom met Sasa. Hier, bij je heppen. Maria Kat. Oeh, die hebben hier gekomen. Kan maar niets. Vegetables. Gaan we. Laten we hier met mijn Kayens.